De redens kennen uit het vet. Maar voordat de meeste mensen het iers op kunnen om te redrieden, moeten de redens eerst wel sliepen worden. Ilke Zwart van Schoonmaker Zwart in Dokkum sliep het redens en verneemt dat de redrietkoorts opbrengt en mat on de bak. Wat dacht je? Even de redens brengen? Nou, dat dacht ik net alleen, maar dat moest ik. Ik moest de redens brengen. Dus mijn vrouw die haar redens bent. En die wil graag nog eens proberen te reden. En wat voor redens hij ook krek bracht? Ik heb hier houtjes gebracht nog. Zowel Friese doorlopers. Nou, ik ga ze een beetje wel leren. Oké. Het valt naar mij met het begin te komen. De merkste mensen wat loskomen. Ik ga vrede sneu wel heel droog gewoon. En op van de morgen ben de eerste inderdaad wel binnen. Dus de stapel groeit alweer aan. Dus we moeten aan de bak. Hoe is dat voor je? Hoe lang is het lien dat je met zo druk gewoon hebt? Oh, dit is wel heel wat jerkes lien. We hebben eigenlijk altijd wel wat te sliepen. Want de mensen moeten naar de ijsbaan gaan. En als die verste klant die altijd elke keer wil komen. Als je ik altijd kleer. Maar ik denk 2018 hebben we het even druk gewoon. Want toen gaan we een paar dagen flink schaatsen in. Dus toen werd het een paar dagen echt heel heftig. En hoe vind je het zelf? Dat het nou zo druk is met redens en het sliepje? Ja, leuk natuurlijk. Het is, het mooiste is eigenlijk de sfeer eromheen. De mensen hebben wat dat wat anders is dan het verrekte corona. En daar ben we staan wel een beetje klaar met z'n allen. En dus is dat mensen gewoon de blied van worden. En dat is gewoon het leukste. En zijn nog naartoe? Ja, dat kan. Ja. Maar er een beetje ken ik een paar binnenzoortjes komen. Als jullie in warrigen, laat je ze morgen een beetje weg liggen. Dank u wel. Zo jongen. Tjen. Oké. Hoi. Ja, want hoe gaat dat sliepje van redens nou krekt? Ja, daar gebruiken we een trouw apparaatje voor. En dit hebben we al heel wat jaren. Ja, we stellen hem in op de ronding die het hamat of die er had. Proberen te corrigeren en dan maakt je hem scherp met behulp van deze machine. En dat is een kwestie van instellen en dan een paar keer bij ons halen. En de ene keer is het met 4 keer kleren, de andere keer maar een keer vaker. Omdat er wat de volle rust op zit. Want dat gebeurt natuurlijk nog wel. Alles komt van de zolder af. En sommigen hadden goed gepast, maar de meesten hadden toch wat zetten en zit er wat rust op. Dus dat mag dan even voorwerken. Stel inderdaad, meesten willen het ijs op, het natuurijs op. Hoe komt je erachter wanneer je redens sliepje mast? De binnenkant van de skaat met scherp wezen, daar zegt mij al. En dat kist vaak met de hoorn voor viel of even voorzichtig met een nail. Als het er nou wat afskraapt, dan is het nog scherp. Maar als het net meer lukt, dan moet het toch wel even slepen worden. En Elfstedentocht, wat denk je? Maar wat er beslist wordt, hè? Wat? Daar ga ik al aanvallen van heer. Maar het is zo mooi wijs dat het cool maar kent. Dat is heel simpel. Dan hier gewoon op een balwerking, dat zou misschien wel mooi wezen. Ja, dat is alleen al. Ik ga zo'n met een partner in Deventer en die komen hier het weekend heen. Want we gaan ervan uit dat even op een gracht naar hier gaan.